Ja, ik vond het super mooi. Ik vond het heel ontroerend en heel goed gespeeld. En ja, ik ben er een beetje stil van, maar wel op een goede manier. Heftig verhaal over een soort van onbegrip en zo, maar het is zo grappig. Ik vind Freek echt een openbaring. Ga maar eens even tegen Anne-Wil Blankers aanspelen. Ja, en Anne-Wil is formidabel en het is een heel indrukwekkend stuk met hele vilijne humor. Ontroerend en ook heel grappig. En ja, dat maakt het een hele bijzondere ervaring. Het is heel mooi omdat het een soort rollercoaster is. Je gaat van de ene emotie mee naar de andere emotie. En het onvermogen ook. En de woede. Ja, ik was ongelooflijk ontroerd op het eind. Ik vond het dat stuk dat gaat op een gegeven moment zo heftig tekeer. En dat, dan verlies je ook. Het mooie is dat je Paul ook helemaal verliest als Paul. Ja, ik vond Paul en Anne-Wil gewoon een gouden koppel. En Freek heel goed daarbij. Ja, ik ben heel diep onder de indruk. Ja, verliefd op Anne-Wil Blankers. Dit is gewoon... Ik zat op rij 4 en ik kon alles zien in haar ogen, in haar lijf. En ja, ik zat echt op het puntje van mijn stoel. Het is zo goed wat zij staat te doen. En Paul de Leeuw gewoon verrassend. Zo verrassend goed. Wie moet deze voorstelling gaan zien? Ja, iedereen. Ja, iedereen. Ik zou zeggen heel breed. Het heet Moeders en Zonen, dus laat vooral alle generaties komen. Iedereen die in theater zoekt naar gevoel en naar herkenning en naar mededogen. Ja, want wie zou deze voorstelling zeker moeten gaan zien? Alle mensen in Nederland.